Het wordt lang, het had zwier kjellen. Er zijn bijna 400 bedrijven die zich aanmelden hebben op de 9 kilometer van de West-Rijn daar in naar Burgenta. En als we een meter uit kwamen zetten, dan ben we vol. Ja, en zo willen we zelf op het laatste moment dat zien een aanhekje en daar kunnen mensen op een reservelijst zetten. Maar in principe, voor de led komt er net volle ruimte meer. Wij staan hier op een rondwei, of er staat joch trogon, een rondwei Huddegriep. De centrale as leidt je onder tro. Op dat grote evenement op 1 oktober, dan is dit het Middenplein. Echt precies de helte. Fjouwer een hele kilometer die kant uit. Precies hetzelfde door de kant uit. Geen ik naar griep of naar de pijn. Wij gaan een heel mooi cadeau krijgen in Noordoost-Friesland. En dat is de centrale as. Die wordt zo'n oktober openen. 1 oktober gaan we daar het spektakel van, onze handelsroute. Als we goed naar Noordoost-Friesland joggen en het prachtige cadeau dat we krijgen bij de centrale as. Ja, dan kent eigenlijk net meer missen. Dan wordt dit een geweldige opsteker van Noordoost-Friesland. Maar we zijn blij, de dik is klaar. Is mooie Friesland, liek het nou lietser. Hoe de centrale gaat het als een speer. Centrale os. In wat is Friesland, komst ook goed van pas. Centrale os. Ik had iets zieke liever als de Brennerpas. Maar ik naar griep of naar de pijn. Hoe de centrale riet het toch zo fijn. En waarom naar huis gaat ik zo vlot. Ik vind nou niet meer het hoentje in de pot. Centrale os. In wat is Friesland, komst ook goed van pas. Centrale os. Ik had iets zieke liever als de Brennerpas. Dank u wel, Uno Loonstra uit Dokkum. Wij maken u zei als ex-zwargen zo'n zoveel kleer komen bouwen. Ja, we kennen de zwargen, maar we kunnen volle beter even Sitsi Hilarius vrije van de provincie. Het zal erom spannen, maar de laatste geluiden die ik heb gehoord, is dat het allemaal voor elkaar komt en dat het op tijd klaar is voor de openstelling op 7 oktober. Onze jeugd zijn natuurlijk de ondernemers van de toekomst. En ook voor die ondernemers is plek op de handelsroute. We hebben voor de kinderrommelmarkt een 250 meter ruimte gereserveerd. Dus bij deze ook een oproep aan de kinderen van willen jullie meedoen aan de handelsroute? Meld je dan aan op www.verruutmijdehandel.nl/kinderrommelmarkt.